Dit is Gerrit Albers uit Rotsterhoulen. Al jaren had er wel een peerske vuur, maar dit hier moest er wachtje. Brandwacht en de gemeente Skastelaan vonden het te droeg en daarom te gevaarlijk. De vuren waren terugscoot naar Pinkster, maar om er dan weer een droege periode verwachten wordt, is besloten om de bulten Joet en Moon aan te steken. De oranje dagen had de brandwacht alles streng controleerd. Ik heb hier nog nooit brandwacht gezien hier, maar dit weer dan de eerste keer dat de brandwacht hier gekomen is. Om te zien als als alles een beetje veilig weer en de bebouwing rondom, of dat al een beetje koer. En hij had even zo naar het bos wat hier achter leidt, of dat ik gevaarlijk ren en zo. Nou, dat weet ik net zo. Nou, en voor de rest had er gewoon wat er in de beeld zit. Dus dat er geen geverfd hout en dat soort spullen in zit. En voor de rest weer kleren. Een eindje uit de buurt van Albers vinden we een nog gruttere bulte. Van de jong zal het hout in vlammen opgaan. Vraag is wel of het nou wel veilig is, want het is nog heel te droeg. Volgens mij is het nou net te droeg, dat valt nog wat mee. Maar ja, als je nog volle langer wacht en als er net water komt, ja, dan wordt het nog volle droeger natuurlijk. Maar Jood waar het wel om, want ja, het is toch jouw verantwoordelijkheid, joh, maar de mooi steken. Ja, dat is weer. Maar ja, het is vooral voor de wien. De wien, dat is het enige wat routine in gooien kan. Alleen nog mensen die een ontheffing hebben, maar Joet en Moon haar gwot opbanen, daarna is het weer verbeen. Dit hier dus geen peerskevuur, maar een hemelveertsvuur. Ja, blijkt aan. Je bent op een gegeven moment dan ben je er wel op uitjongen op zo'n bult in het loon. Hè? Je doet het dan voor de gemeenschap, zou ik maar zeggen. Om 8 uur zal het heven en wordt alles in een jiskelijn, maar het moet dus net te hut waaien.